In het theater aan het Vrijthof werd er door de Health Foundation Limburg een benefietconcert georganiseerd voor hartonderzoek en reanimatieonderwijs. Op de klanken van Harmonie Sainte-Cécile zongen onder meer G. Reinders, Sef Thiessen en Brigitte Heitza. Ja Jan, de dirigeren zijn harmonie, maar dit is een heel ander kader zou ik bijna zeggen. Ja, alle soorten muziek. Hè. Dit gaan van operabegeleidingen tot musicalmuziek, maar ook tot een beetje de jazzrichting. En, nou, dat is fantastisch om dat met een harmonie te kunnen doen. Joh. Is dat ook een beetje de uitdaging dat ze werken gewoon dan het reguliere repertoire? Ja, maar dat zijn we toch in Sainte-Cécile al een hele tijd aan het doen. En het brengt je ook heel erg veel. Het zet alles weer op zijn plek. En vooral voor de jeugdige muzikanten, en dat zijn er nogal heel erg veel, is dit repertoire natuurlijk ook heel erg aantrekkelijk. Ja. Brigitte, hier met, om het maar plat te zeggen, met de roei van Ezen, wat brengt het hier? Wat me hier brengt? Ja. Nou, Gert Geluk om te beginnen, de grote organisator van deze avond. En Enrico, de Lamboy natuurlijk, en Imke. En het wordt eigenlijk een soort treffen. Maar ik word in eerste instantie gevraagd door Gert Geluk om hier een steentje aan bij te dragen aan deze benefiet. Ja, maar geen symfonisch orkest, maar met een harmonie. Als je net schat van wie moet dat doen? Nee, dat heb ik gelukkig toch al wel wat ervaringen met harmonieën. Ja. En ik zal je zeggen, joh, ze zijn zo groot dat ze heel blij is als ze met deze harmonie mag zingen. Hoor. En natuurlijk, als ik normaal gezien moet zingen, dan doe ik dat nooit met 110 man. Ik geloof dat ze met 110 zijn. Wil ik niet zeggen wat niet hoor is, maar dan zit er met een beetje geluk een orkest van 12 man. En nu zit er zoveel. Ik vind het heerlijk. Echt muziek maken, ja. Wat deed ze tegenwoordig al? Ik zit veel in Duitsland, door opera's links en rechts dirigeren, symfonische programma's. Ik ben op dit moment chef-dirigent in Theater Koblenz. Maar omdat ik ook veel buiten Koblenz onderweg ben, heb ik besloten met de familie gewoon lekker terug naar Limburg. Ja. Daar is de basis en vandaar uit gaan we gewoon weer de roots. Er liggen ook de roots in Limburg inderdaad. Ja. En vandaar uit gewoon ik mijn werk doen en kom ook weer terug. En als hij dan in de buurt gaat te doen is dat des te leuker om dat met te kennen doen. En wie is dat dan muzikaal? Ja, het is ontzettend veel vooruit gegaan in werktempo en flexibiliteit. Die draaien bijna al op een profniveau, zo wat snelheid van repertoire en gewoon reactietijden betreft. Dat is heel prettig. Het is heel leuk om dat weer te mogen doen met hem. De opbrengst van ruim €33.000 ging geheel naar het goede doel.